Hoeveel keer per week moet je nu of mag je best pasta eten? En als ik aan food denk, dan denk ik natuurlijk aan mijn food queen Nathalie de Kok. Dag Nathalie. Dag. Ja, als het over eten gaat, dan kom jij altijd. Dus ja. Ondertussen weten we dat al. Dat is altijd fijn. Inderdaad, mijn job. Dat is jouw job, ja, dat klopt. Want wat is jouw officiële titel binnen het Testanko? Ik ben project officer voeding eigenlijk. Ja. Voilà. Heel goed. Nu, ook hier, hè, dat weten we, dat jullie dat regelmatig doen, hebben we een test. Op de website kunnen we daar ook van alles over terugvinden. Dat is belangrijk dat mensen dat weten. Ja. Maar laten we even er kort in gesprek over gaan. Hè. Zorgt pasta, dat was dan een eerste vraag die veel mensen hebben, zorgt pasta nu echt ervoor dat je brood aankomt? Nu, de pasta eigenlijk op zich niet. Meestal is het een beetje de combinatie van de portie die je dan gaat eten en de keuzes van de sauzen en de bijgerechten en de kaas eigenlijk die erop doet, die ervoor zorgen dat je er eventueel kan van bijkomen. Maar pasta is eigenlijk net zoals andere dingen een koolhydraatbron en die heb je nodig als energiebron voor je lichaam. En met alles dat je eet is het zo gewoon wat je opeet, als dat meer is dan wat je verbruikt, dan ga je aankomen. Dat is eigenlijk de simpele of dan calorieën. Of pasta of aardappelen, theorie, of ik weet ja, niet wat is. Ja, absoluut. We zijn eigenlijk een verwarmingsoventje waar je dingen insteekt. En dan moeten we dat ook verbruiken. Dat klopt. Ik ken Italianen, mijn eigen schoonbroer bijvoorbeeld, die eet elke dag pasta en die stelt zich daar ook geen vragen bij. Voor hun is dat echt een evidentie. Ja. Maar ik heb het gevoel dat zij toch slimme keuzes maken qua combineren, qua tijdstip van de dag dat ze dat eten. Dus ja, kunnen we effectief elke dag pasta eten zonder zorgen? In principe kan je inderdaad iedere dag pasta eten. Net zoals we zeiden, het is een koolhydraatbron. Als je daar dan ook nog voor volkoren pasta gaat, kan dat zeker. Maar bij voorkeur ga je wel ook een beetje variëren met die koolhydraatbron. Zijn een keer aardappelen, zijn een keer quinoa, een keer rijst eten. Om dan nu eenmaal door gevarieerd te gaan eten, ga je ervoor zorgen dat je sowieso al nodige voedingsstoffen voor je lichaam binnen hebt. En ga je ook ervoor zorgen dat je ook minder risico hebt op hart- en vaatziekten mm-hmm. en andere chronische aandoeningen bijvoorbeeld. En als je dan op een gezondere manier ook pasta wil eten, dan heb je ook een aantal tips dat je kan doen. Kies voor die volkoren pasta of voor pasta op basis van linzen of erwten. Dan ga je automatisch een meer verzadigd gevoel hebben en minder snel honger hebben dan als je eigenlijk gewoon de witte pasta gaat gebruiken. Mm-hmm. Begin ook je maaltijd bijvoorbeeld een keer met een soep of een salade. Zo heb je al een extra portie groenten en heb je eigenlijk ook die eerste hongergevoel eigenlijk al overwonnen. En dan is het ook belangrijk om gewoon de juiste saus te kiezen. Hè. Zoals inderdaad de Italianen dan vaak doen. Hè. Een saus met een tomatenbasis, met veel groentjes daarbij. Absoluut, ja. Mijn schoonbroer is dus Italiaan. En voor mij was dat een beetje nieuw. Ik ga ook wel al vaak in Italië op vakantie, maar Italië. Maar zij eten dat dan echt gewoon met een beetje broccoli erbij. Zij gaan niet zozeer voor die romige witte kaassausen. Wat toch de Belg heel graag doet, hè? Ja, inderdaad. Wij hier in de klassieke gerechten nogal macaroni bijvoorbeeld. Ja. Dus inderdaad, zij kiezen als je inderdaad meer de sauzen op basis van tomaat gaat kiezen, dat is ook altijd een goede optie. En inderdaad vermijd meer de roomsauzen dus en de kaassauzen. Dus het recept is eigenlijk veel belangrijker dan het feit of je die pasta eet of niet. Ja, en ook de portie dat je dan eet. Normaal is een normale portie pasta is eigenlijk 100 gram ongekookte pasta. Ja, ongekookt inderdaad. Ja, belangrijk verschil. Dus dat is inderdaad een normale portie. Als je daar een beetje aan houdt, dan kan je perfect inderdaad pasta eten, ook als je een beetje wil afvallen of zo. Dat geldt natuurlijk voor droge pasta. Hè? Als je bijvoorbeeld kiest voor gevulde pasta, dat noemen we dan verse pasta. Daar zit het gewicht natuurlijk een beetje anders. Hè? Bij een verse pasta is een normale portie dan zo'n 125 gram van die gevulde pasta. Inderdaad, dat je dan per persoon ongeveer rekent. Zijn die gezond? Ik denk aan die hoe heet dat, tortellini, tortelloni. Ja, als je dan wil kijken naar die type pasta's, dan is het vooral de vulling die dan bepaalt of dat zo'n type pasta eigenlijk gezonder is of minder gezond. En dan heb je eigenlijk de type eigenlijk op basis van kazen vaak. Je hebt er met groenten en je hebt er met vis of vlees. En dan zien we vaak dat diegene met kaas meer vet en ook meer verzadigd vet bevat. Mm-hmm. Dat zijn de slechtere vetten voor onze gezondheid. En dan heb je degene met vis of vlees, waarbij je ook wel iets meer vet hebt. Maar dat is iets minder in vergelijking met de kazen en ook iets minder verzadigd vet. En dan is de beste optie en de gezondere optie is eigenlijk die dan degene die gevuld zijn eigenlijk met meer groenten zoals champignons of pompoen of spinazie. Klinkt weer logisch eigenlijk. Maar dan heb je, dat is in het algemeen, want je hebt eigenlijk ook wel nog duidelijke verschillen tussen de merken en ook tussen de producten onderling over die categorieën heen. Maar je ook wel veel verschil hebt in zoutgehalte. Dat varieert echt wel van 0,5 gram tot bijna 2,5 gram per 100 gram. Dus als je daar je portie van 125 gram van opeet, dan heb je eigenlijk al
de helft van jouw dagelijkse aanbevolen hoeveelheid, de dagelijkse maximum hoeveelheid van zout dat je eigenlijk mag opeten. Vertaalt zich dat in de Nutri-score? Want daar hebben we het al over gehad. De Nutri-score is inderdaad een handig hulpmiddel. Zoutgehalte zit inderdaad in verwerkt, maar je hebt natuurlijk een aantal andere parameters. Dus je zit ook vermet met het vetgehalte, het suikergehalte. Dus je hebt altijd een beetje de som die dan telt voor de Nutri-score van die parameters. Hè. Maar inderdaad, de Nutri-score is altijd een handig hulpmiddel om eigenlijk te gaan kijken welke pasta's dat dan een betere optie zijn dan de andere. Mm-hmm. En dan in onze test die wij hebben gedaan eigenlijk op dit moment en die ook op onze website dan te vinden is, hebben we eigenlijk ook nog naar de Utrecht ingrediënten gekeken en ook nog naar de additieven en ook de veiligheid van die additieven op basis van de ingrediëntenlijst. En ook naar de portiegrootte die er ook op vermeld staat en de eventuele voedingswaarden per portie. En dan zie je ook wel dat er eigenlijk maar een tiental producten zijn die eigenlijk geen ultrawerkte ingrediënten bevatten. En dan lijkt ook geen additieven of geen schadelijke additieven bevatten. Oké. Okay. Dus was het verrassend voor additieven die eigenlijk iets meer wetenschappelijke studies zijn die aantonen dat daar al mogelijkse negatieve gevolgen zijn voor bepaalde groepen in de bevolking. Was dat een verrassend resultaat van de test voor jou? Nee, de meeste dingen, ja, als je kant-en-klare producten koopt, heb je natuurlijk altijd wel een beetje meer kans op dat er additieven in zitten. En dat je ook natuurlijk niet per definitie, die zijn ook niet slecht. Je hebt die maken ook voor dat je product langer houdbaar is. Maar er is een gewone gradatie in welke additieven dat we wat meer aan te raden zijn en welke additieven dat we dan afraden. We hebben daar ook een databank op onze website over. Daar hebben we eigenlijk ook naar gekeken. Dan hebben we eigenlijk op die manier de gevulde pasta's gaan ranken naar welke we meer gaan aanraden en welke we meer zouden afraden. Eigenlijk op basis van die criteria allemaal. En linzenpasta, dat bestaat ook? Ja, maar die zit in deze test inderdaad niet in. We hebben eigenlijk die gevulde pasta's eigenlijk allemaal getest. Ja. Zijn die met groentevulling of vleesvulling of visvulling? En over het algemeen zie je ook uit onze resultaten dat die met groenten meestal te verkiezen zijn. Ja. En als je dan zelf in de supermarkt een keuze wilt maken en je hebt onze score of niet ter beschikking, dan let je inderdaad op de Nutri-score. Dan ga je kijken naar een zo kort mogelijke ingrediëntenlijst, waarbij dan inderdaad ook, als je zo'n kort mogelijke ingrediëntenlijst hebt, heb je ook inderdaad minder additieven vaak en heb je ook inderdaad minder van ultrawerkte ingrediënten. Want dat zijn typisch dingen die je niet in je eigen keuken gaat vinden. Ja. En dus bij de droge pasta is jouw tip wel, ga voor volkoren. Ja. Ja, en als je gevulde pasta kunt vinden die ook volkoren is, die er ook wel zijn. Dat heb ik nog niet echt veel gezien. Dat komt niet veel voor. Nee. In sommige winkels kan je het vinden, dan kan je die ook altijd verkiezen als je dat kan terugvinden. Maar inderdaad, als je gewoon bij de spaghetti en zo kan je dat zeker inderdaad heel gemakkelijk terugvinden. Dus ga daar zeker voor. Oké, well, dan hoop ik dat we elkaar snel nog eens zien. En het zal ongetwijfeld iets met eten te maken hebben. Dankjewel, Nathalie. Dag, tot de volgende keer. Dag.